Na falling down het ek in die film gesê ons is alright. At times I feel too weak. Fortnite, een flow van 'n artist is, of hy te veel in, of hy sit te veel uit. En 'n pro van 'n bra is, soms voel ek te great. Ek try balance it, cause ek weet alle kak begin met te. Ek het myself deur die voet geskiet toe ek net my voet moes neersit. En nou verwyd ek myself om meer. Hy sê op 'n paar kleedjes in toe. En moet so wees, nee. Ja. Alles wat verkeerd is reg. As jy maar praat nie, is wat net verkeerd sê maar. Always is eerste number, dat ons gaat speel boys, as awareness in man. Die awareness as wanneer jy kom meet. Sien maar, ek voel alles begin by die awareness. Die moment dat jy kan kom meet, ek kan dit change. Maar as jy nie fit is verkeerd nie, sien jy man. So away, so die eerste een is awareness. In a way, jy gaat dit. Exactly bro, exactly like that. Na falling down het ek in die film gesê ons is alright. At times I feel too weak. Fortnite, een flow van 'n artist is, of hy te veel in, of hy sit te veel uit. En 'n pro van 'n bra is, soms voel ek te great. Ek try balance it, cause ek weet alle kak begin met te. Ek het myself deur die voet geskiet toe ek net my voet moes neersit. En nou verwyd ek myself om meer sit. Maar ek het nou baie awareness. Die potensiale dinge gesien, toe ek dit moes gesien van hoe het is. Ek toxiciteit is geen mense te veel scope. En dan sit hulle my hopes, en is kwaai van 'n stout. Maar nou ook nog 'n resentment van wat ek in motor gaan doen. As ek brok op kostuum so iets, dan is iets wat hy in my gedoen het. So ben hy gesê, like dit is size my guy, van hy was skoene. Die opkom was mooi, maar daar was vast wat die mense in as prooi. Wat dan na kies te nooi, net om jou influence te... Zie terug. Ek het deze size my guy, van hy was skoene. Die opkom was mooi, maar daar was vast wat die mense in as prooi. Wat dan na kies te nooi, net om jou influence te misbruik. Maar na man, en die zet ek hy awareness. Hulle het my lagen vat in die squai, cause hy was my standards. Puts it anyways gewys. Walk pat is a wake up, night ek is pap, so ek was in a wake quad. En like hy ski, maar as hy Nagevat. en dan skoe hy. Van hy was my standards. Sien jy maar. Standards. Hoe maar wat? Hy laag standards bro. Laag, jou standards is laag. Sien jy maar. Hy gaat nie laag, jy moet er laag vat. Sien jy maar. Hey, wagvat bro, gooi kan. Yes, hoe dit ek nou al wys. Wat is hooi kaart? Hy dink hulle is pap. Ja. Exactly, sien jy maar. So ek was in 'n wake quad. Sien jy maar. Toe maar wat ek ja, dis kat nou al die. Hulle moet my laag vat. Yes. Hulle moes. Sien jy maar. As wat ek herken, om mense sit te maak, was hy maintain. Away. Ek het die awareness, te weet dat ek is net gedeeltelik konsens. Try uitfigure wat er op is, cause ek het grote problems. Ek fight my pride, try my greed, defeat, probeer my laat spat. Feed that envy is my enemy, klatten in die battle, raak jy makkeliker. Ek is war met wrath en met sloth, of course. Forgive me Lord of Lords, forgive my King of Kings. Sien jy, hy is die 7 sons. Sien jy maar. Ja. Away, like die klatten in die greed. Al hy goed, die man wat try beef. Sien jy man. Hoe kan hy met beef man? Jou, ek het grote probleem. Die moet fight. Sien jy man. Ek moet hier, jou kan nie weet waar ek genoeg gedrank het nie. Sien jy man. Ek het jealous bro, sien jy man. Away. Ja bro, ek kan nie fuck met 'n OP bro, sien jy man. Away. Like, en hy was nie moet kom meet, en hy sê awareness. Like my bro, voordat hy eers uitgaan, my external battles te fight in dit. Met hy eers ingaan. Away is van jou binnen battles. Ja, away. Exactly that. Sien jy man. Away. Speel nog weer. Ek het die awareness, te weet dat ek is net gedeeltelik konsens. Try uitfigure wat er op is, cause ek het grote problems. Ek fight my pride, try my greed, defeat, probeer my laat spat. Feed that envy is my enemy, klatten in die battle, raak jy makkeliker. Ek is war met wrath en met sloth, of course. Forgive me Lord of Lords, forgive my King of Kings. I apologize God of Gods. Ek het net 'n bietjie in my life, but ek is grateful. En ek het net 'n bietjie in my life, but ek is appreciative. En maak nie saak wat happen, ek hoop ek remain faithful. Cause a man is stable, a man is healthy and able. But my broer question my sacrifices, so what kind of able? Ek het gekijk wat ek hoor, but ek het everything. Ignorance is bliss, en die awareness van ignorance, as ek begin van wysheid. Ek maak met my face uit. Go back, nigga, the fuck? Waar is hy? The
is soos wat kan jy met able. Ek het gekyk wat ek kort, but ek het everything. Ignorance is bliss. En die awareness van ignorance is die begin van wysheid. Ek maak met my face uit. Like, as I kom meet, en dat is kom ek begin die basic so, like, even though this awareness, het ek besef dat, nou, het is nog gedeeltelike ons is, man. Maar hoe meer jy weet, het jy weet, fuck all it. Sinds jy, aware, bro, ek deeltelike ignorant, bro. Soos nou, ek gaan het nou, soos nou, die dame hier, kat, die man. Aware. Ek post me op Facebook, nee, maar jy ingetoge. Of ingetoe. Ingetoe, ja. Die mense like it of love it. As ek wat, 100 en something likes in 'n uur, bro. Ek check, waarvoor like julle? Of waarvoor love julle? Ja, maar die foto, ek het dit, ja, niet te min. But, kijk je kind niet. En hij zei dat ik mijn kips heb. Jelle zei het elke dag. Maar ze vindt niet. Dus ik het zei niet. Dus ik het zei niet. Like, het gaat gedeeltelijk gewoon te zien, man. En er gaat, nou, hij ziet niet, man. Nou, die awareness is like een, hij is precies wat het is. Like, besef dat, als hij weet, hij is ignorant toe. Zie je, man. Als een paar goed was, hij is selectively sick. Nee, man. Zie je, man. Maar was gek. Maar hij zegt niet, nee. Zie je, man. Maar jij is officiële wavelength. Wait. But, een ander, zie je, man. Stel token. Ja. Aan concept. Ja, stel token aan de kant van de coin, zie je, man. Zo. Away. As ek iets controversial sê ek beter karakter. Maar my hele lewe lang, hulle my kaffer. As ek in God glo nie, as ek heeltyd provide en protect word deur die man van bo. Hij zegt even, hele tijd controversial. Jij wat nog van praten. Kijk eens. Zo'n nummer. Nou, kijk eens, de mensen bij selecten was het komen bij. Zeg maar nou, Suza speelt heel goed wat hij kan zeggen, zie je maar. Ik kan het niet zeggen. Suza, laat zeggen misschien, als wat maar ook voorbeeld van Suza, draai ik in zijn kool, hè. Als hij draai maar in niggas zeggen, hij mag in niggas zeggen, hij mag in niggas zeggen, light skin, zie je maar. Maar die kool kan het zeggen, zie je maar. Maar die kool is ook light skin. Nou, hij laat niet selecten, like, wie zij het doen als recht. Zie je maar, als ik het doe als het verkeerd, maar ooit doen diezelfde ding. In de meaning, in de origin van hij is, van cover is eigenlijk iemand wat die geloof in God heeft. Ja, kafir. Ja, zie je man. Ja, die origin van het. Het komt af en nou, zie je man. Dus ik kom zeker daarna, als ik in God geloof niet, als ik heel dit provide en protect word door man van boven. Zie je man. As dat heel dit aan het doen, ik denk dat hulle omgee nie. Sommige mense skelers, as my sê ek beter karakter. Maar my hele lewe lang, hulle my kaffer. As ek in God glo nie, as ek heeltyd provide en protect word deur die man van bo nie. Ek gee nie om wat hulle dink en ek dink dat hulle omgee nie. Sommige mense skelers, as my die tyd cause you get on your awareness. Dis wat ek wys in my perspective. Sorry, ek's jammer, die vergifnis moet net so hard wees, dis disrespect. So ek own up for my fault, dis respect. Hoor dat daar krag en ek daar nou kennis. Lesson learned, ek het nou nog awareness. En like een ander piece wat ik zei, is hij van, als men die duimen, van de get awareness. Van die awareness is, wanneer zij science for the good, zien ze. Zij science, zij komen meet for the good, man. Zij zeggen, ja, voor en toe gaan ik science for the good. Like die wat ik nou heel erg doen was verkeerd, zien man. Maar ik voel het, zij is verkeerd als je intentie achter nu was. Zeg maar dat zij maar heel veel mensen doet en zij is gaan programmeren, of zij is gaan leren. Om mee te doen te maken. Dan is het redelijk verkeerd, want zij weet het verkeerd. Dat is alles wat je kan doen. Ja, zie je man. Yes, exactly. Yes, dat is ook een program, zie je man. En hij is awareness. Nou, dat is ook om die awareness is even goed part, zie je man. Dat is voor een beter. Nou, die ene is, ik ga het terrein, zie je man. Die ene is om te wijzen dat, ik praat hier van, één concept wat ik like, wat ik praat van, is preference. Ik zie van haat, maar mensen confuseren met preference. Nou, zeg maar nou, ik zeg dat er bijvoorbeeld zo'n prikkel gemaakt is, man. En ik weet, zeg maar, ik wil je emotie met een kind, man. Als je me even kiest het niet, zien ze. Hij moet zoiets. Ah, wait. Mama, hoe kom je nou niet? Zie je, man. Nou zijn we verkeerd. Exactly. Als nou haat ik. Zie je, man. Nou, ik zie waar hij niet, zie je, man. Want ik als voor, nou, mijn nummer is, die is amper zo'n nummer wat ik zeg, ja, ik wil je het terrein. Oei. Niet te gaan, ja, dat ik nooit.
as verliefde en het try met altyd te wys. Want almal is geneig om die woord net so casual rond te gooi. Ek sê waar harte wat mense confuse hy met preference. Want dit Wow! Vast. Nike. Yes! Ja, maar ik mag zo. Ik mag zo. Yes! Ja, we gaan naar vallen nou in de niet. Ek is verliefde en het try met altyd te wys. Want almal is geneig om die woord net so casual rond te gooi. Ek sê waar harte wat mense confuse hy met preference. Want ek weet daarvan dat respect ek iemand wat my openly haat ever since. Mooi as ek beef met my. En dat ek stick met my, ja, stick met my. Ek is society gaan bly dat ek besef dat ek deel van society is. Ek stap ook al beseker as en hulle like nie dat. Ek weet wat ek bring irriteer party mense aan moer se hou. Maar wat ek bring tref eense mense met 'n moer se hou. Kabalantaan ka. It's really like that. Kabalantaan ka. Ek volg met nou ook so mis cause hulle het 'n abundance mentality en dit bring net 'n ander flavor. Ek volg met my broek so mis en hulle het 'n scarce mentality en honger tel soms in ons favor. Ek hou aan probeer. Ik wil gewoon stop. Kijk je, nou, als een nummer van abundance, nou. Sommige privileged mensen hier, you know. So, nou, dit is bijvoorbeeld, nou gaan jullie misschien shoppen. Maar zij gaan alle die shoppen, zij is abundant en ik koop, zie je maar. Want zij weten als nog waar we afkomen. Dus je gaat hier shop vatten, van zij weet, als waar we afkomen, zie je maar. Nou, hij is één kant van die bereizen, zie je maar. Hij is een woke van alle weet. Het gaat van iedereen wist dat hij altijd zoekt, zie je maar. Yes. En dan als je de broekmannen, of niet de broekmannen, niet, die niet zo woke maar die mannen is honger. Zo die mannen maken wij. Zie je man. En alle moeten in een stoplijn staan. We gaan het terug. Zie je man. En dat is wat ik mean like die abundance. Zie je man. Bang aan de flavor. But Ik smaak die iets. honger. En die mannen wat Telefono's voor je. ik krijg die mannen, Zie je ik man. smaak iets. Ik krijg die mannen van nee. Ik weet niet. Oh wait. Barai zit in man. Hij zit om wat te dansen in man. Oh wait, nee, maar die was gaat verder man. Die was gaat verder, dat is niet man. Ek volg met nou ook so mis cause hulle het 'n abundance mentality en dit bring net 'n ander flavor. Ek volg met my broek so mis en hulle het 'n scarce mentality en honger tel soms in ons favor. Ek hou aan probeer om nie my brasse te groepeer, maar van my sien bitter as ek goed sorteer. En daar's 'n vriend, ja, go keiser. Bewys my so baie as een. Ek is 'n probation. Jy as ek maat so na my maat. Ek sê vir verby. As ek groepeer, maar van my sien bitter as ek goed sorteer. En daar's 'n vriend, ja, go keiser. Bewys my so baie as een. Ek is 'n probation. Jy as ek maat so na my maat. Ek sê vir verby. Elke ster wat gestel is op my. Ek spreek ook vry. Elke vloek wat gesit was op my. Hij is niet meer in man, was hij dit? Als ik maat met maat. Maat, serieus? Oh, hij was een baas en like, wax in de man. Oh, jij hebt nee, is dit? Jij hebt nee, fuck you. Nee, de honderd kan kijken. Oh, wait, nee. As ek sien na die wereld kyk, sien ek na like my samal was van my serikheid. Ek ben te poging aan om te lewe ou nou sip. As ek 'n fout maak staan, ou nou sit. Ek moet leer om accountability te vat. Ek moet leer om responsibility te vat. Want soms wil ek my bara. Supplementaire ken as ek verkeerd is. Maar jou gato, as jy geleer is. En die is in my serikheid van Mr. Jones. Toe weer van skool en ek weet nou nie hoe met gejaagde weekie. En dan met matriek by daai regtig om te breekie. Want ek nas daar voor om te wysie. Om eerlik te wees, education is op 'n fail me. En die swakste van alles was niet van mij niet. Ik weet altijd wat zeker system beetje lekker niet. Toen kom ik naar die system beetje perfect niet. En het onderdrukt die wat onderdrukt is. Ongelukkig als oors die onderdrukt is. Gaat me. Oh, hij is serieus. Os, man. Kom jij maar os. Dus jammer man, hij. Als ik zie naar de wereld kijk, zie ik na like me samen was van mijn serikheid. Ik ben te poging aan om te leeuwen ou nou sip. Als ik 'n fout maak staan, ou nou sit. Ik moet leer om accountability te vat. Ik moet leer om responsibility te vat. Want soms wil ik my bara. Kijk je nou, hij is net hem te wijs, like. Wat denk je dat jouw skuld man?
Sien je maar, nou, hier is wat ik zei. Maar bro, wat denk je? Ja, hij was actually, ja, hij was mooi wrong, hij man. Sorry man. Sinds maar ik, Wally, ik wil het steeds mijn skip. Sinds bro, ik wil het steeds verkeerd, bro. Maar ik zei maar, hij Dat blonderen que nasce com tempos. Eu gato, as veicalheiras. Em dia sem mais ser case van Master Jones. Tuave van school en ik weet nou niet gewoon met gejaagd weken. Klaar met mijn trick, maar daar is reden geen te moeten breken. Want ik nas daarvoor om te wijzen. Om eerlijk te wist, education is dat om veel mee. En die zwakte van alles, ik was niet van mij niet. Ik weet altijd wat zeker 16 weken lekker niet. Toen kom ik naar die 16 weken perfect niet. En het onderdruk die wat onderdruk is. Ongelukkig als oors die onderdruk dus. Als wij meer aan de pot, nee, in zwart meer aan de pot. Als ik iemand die pot, nee, dan is zwart meer als een rooi meer. En een rooi meer, dan is zwart meer, wat die goed veroorzaakt. Maar als je dit aan wat skut, zie je maar. Nou, dat is wat hij is, zie je maar. Ja, we gaan draaien wat hij weet, man. Je wordt het maar heel op school al leren. Exact, maar ons komen. Cinema. Os komen. Maar wait, die next number is verloren cinema. Nou, ons had hier die live cinema. En ik kom niet, is wat mij man. Dan ik kom bij zeggen, ik heb society gebleven. Tot ik kom niet dat ik ook deel van society is. Cinema. En na partijke is hij accountable voor kijken wat hij doet. Of wat hij die gaan zien. Dat is jouw schuld bro. Ja, 100%. En die next number is net om te wijzen dat hij betekent voel ik zo kwaai en betekent als ik zo kak cinema. En ik heb een bro hier waar die in is cinema. En die naam is verlozen. Toen vul ik op ik oomblak zo constant zijn die andere man second oblivion. Was ik één dag zo broos en de next dag veel ik resilient. Waarin vul ik partijweken zo talentvol en sommige weken zo brilliant. Ja, dat breek ik speel dan, maar deze live is één ding. En de mensen moet transition in die wolf, van die pap naar die wolf. Die moet... Dat is actually verlozen. Oh, luister naar me. Oké, als ik pauze. Ons gaan altijd pauze, man. Ons pauze heel tijd, broer. Dat vind je maar. Toen vul ik op ik oomblak zo constant zijn die andere man second oblivion. Was ik één dag zo broos en de next dag veel ik resilient. Waarin vul ik partijweken zo talentvol en sommige weken zo brilliant. Ja, dat breek ik speel dan, maar deze live is één ding. En de mensen moet transition in die wolf, van die pap naar die wolf. Die moet education kan wacht. Ik draai altijd niet meer exception en ach. Ik voel die liefde net wat en zo wat. Cause the riddle me dus. Hoe kan ook als ze trek, maar soort zoek soort. Regardless ze willen mijn side. Ik volg altijd mijn staan in Noord. Ik is gefocust bij het join. Ik wou nog wat is een turning point. Als er die puffen niet dat hij was en van mezelf is niet meer mezelf. Even als ik het in die selfie. Als ik bloed God zo gaan naden. Kans geschreven drie vader. Ik wil jij gaat gezegd. Als je die tough times met de spieren krijgt. In mijn BFO het gewijs. Als mijn challenge wat ons op ons skriven blij. Dus ik weet dat we gaan die trials en tribulations. Peaks and valleys. Van die bottom tot bij mijn panical. Dus ik nog steeds mode zoals van die fucking bro. Maar ik treat allemaal zwak en ben ik omgekeerd als een narcissist. Want als een steen zie je afzoek zal ik easy zijn racist. Deze type zit wat deze daar heavy op mijn gedachten is. Ik is dankbaar als ik kijk naar wie mijn brassen is. Ik laat me met survival als in moos. En als week koos. Voel als ze was er heel niet voor en toe gaan na. Ik heb beton dat vallen te. Je lieve en douwe mensen hier. Vergiet ze niet wie je geschaad. Ik vang niet. Soms voelen we zo conflicted. Zo free. Toch zo restricted. Zo oplossen. Eens die probleem. Zo oplossen. Maar toch zo awesome. Ja, misschien is een man net verlossen. Zo oplossen. Maar toch zo awesome. Misschien is een man net verlossen. Ik zie allemaal niet de image van wie allemaal is. Maar ik worry niet te waar is wat mijn eigen is. Wow! Wow! Dus spring hoe kan nou? Ja bro! 100% bro! Spring hoe kan nou? Oh wait, nee, 100% bro! Ja, misschien is Hij een man deal net boy! verlossen. Yes! Super verlossen. Maar toch zo awesome. Misschien is een man net verlossen. Ik zie allemaal niet de image van wie allemaal is. Maar ik worry niet te waar is wat mijn eigen is. Stik zit. Shaggy, ik like hij! Zie je man, ik fucking like hij! Maar ik had wel eens. Wait, wie op de man net verlossen? Ik zie allemaal niet de image van wie allemaal is. Maar ik worry niet te waar is wat mijn eigen is. Ik like hij, kijk ik according. Zie je man. Like ik heb die perspectief van jou. Zie je man. Oh, nooit! Wat appel nog hier? Wat een man, bro! Nooit! Nou, je hebt het record, bro. Je hebt het record. Ja, maar dat is een beetje wat ik nog
van je goed oor doen, man. En van je goed had ik nog een prik op je uit, maar ik zie die man lijkt me prikken. Maar anyway, kijk je, die broer zei ja, wij beginnen ze was met. Ik zie allemaal het image. Van allemaal, like allemaal het perspectief zien, man. En van hoe hij persoon is. Maar die moment als hij focus op je gras aan de andere kant. Dan ga je nou, zie je wat? Dan je komt zien, die man dat, nee, ik waarde niet hoe waarde is wat mijn eigen is. Hij deed de eerste lijn. Ja, mijn broer. Spreek het Ik aan, zit man. stones als ik ook van de fictionist. Ik smile even als ik er niet beter is. Hoe kan ik praten als mijn flows aan topic is? Maar toch zo awesome. Misschien is het maar niet verlozen. Ik zie allemaal niet de image van wie allemaal is. Maar ik worry niet hoe waar is wat mijn eigen is. Sticks en stones als ik ook van perfectionist. Zo ik smile even als ik er niet beter is. Hoe kan ik praten als mijn flows aan topic is? Ik zit peace in die story. Wow, Sorry, boys. wow. Ik was dus op Moet je foto's wacht. Wat is die man? Moet je foto's Ik wacht. ben voor het niet, man. Hoi. Wat heb je gezegd? Saman maar niet verlozen. Kan ik? Ik zie allemaal niet de image van wie allemaal is. Maar ik worry niet hoe waar is wat mijn eigen is. Sticks en stones als ik ook van perfectionist. Zo ik smile even als ik er niet beter is. Hoe kan ik praten als mijn flows aan topic is? Ik zit peace in die story moet te vullen is. Nee, speel Net zoals beter in die struggle is. Ik het wijs waar die trick super basic is. Maar de school daar op je maar als ik min in zit. Soms te man voor mijn braaf wat met alles zit. Soms te veel voor mijn braaf wat voor alles but. Wat ik Exact. Weet je wat het is? Poos nera. Poos Maar hoe nou Poos je nera. iets hè? Kijk je, nou die zijn abundance en hij is case er tussen hem. Like my bro, zijn altijd grateful wie waar ze is. En kijk, ze zijn altijd grateful wie van als iemand wat minder heeft. En ze zijn altijd nederig wie van als iemand wat meer heeft. Hij is wat ik wil zeggen. Wat wil hij zeggen? Hij is wel innocent. Hij is Willis. Hij is Willis. Misschien is het maar niet verlozen. Super verlozen. Maar toch zo awesome. Misschien is het maar niet verlozen. Ik zie allemaal niet de image van wie allemaal is. Maar ik worry niet hoe waar is wat mijn eigen is. Sticks en stones als ik ook van perfectionist. Zo ik smile even als ik er niet beter is. Hoe kan ik praten als mijn... Oei. Ik snap hem maar. Perfection. Dat is woord allemaal. Nee, Voor niemand is perfect. als hij nog aan het einde man. Unattainable perfection. Ja, wait. Bringo! Als een master ze uit. Of course. Slaan man. Silo gaat gong. Ik Bringo zien. Ik kon misschien aan niet zo. Ik kon. But, als allemaal net iets, cinema. Oké, anyway, ja, ga ze sorry man. Misschien niet zo. Kon je het weekend, wat. Next ba. Het week Bringo bij goed. Ons nog eigen lijst. Exact. Het week Bringo bij goed klaar. En hij zegt Voordat ons komt om te komen zeggen, hij speelt twee keer weer, of twee keer, I don't know. Next ba, zoek, klaar te doen. En dan was je altijd een zit blij, maar misschien zien we wat. Zit er blij nou weer. Oh, ik doe Ons check jij nou maar niet, ons paas niet. ja, kijk ja. Ons lijst op ons om te reply, man. Exactly, bro. En hij is in mijn education, hij was. Flows aan topic is. Ik zit peace in die story moet te vullen is. Als net zoals beter in die struggle is. Ik het wijs waar die trick super basic is. Maar de school daar op... Kijk je, hij moet nog, kijk je de mensen lijken een scapegoat, weet man. Die kan niet zo gaan, niet. Ik zie hem ook die mensen. En die story moet er vallen is. Moet. Als die meisje die is Bringo. Nee, ik wil Bringo's kut. Hier maar naar mijn kak. Zie je man? Het moet Bringo maar naar zo. mijn kak. Zie je? Ja, wait. Never by that way. Ik hoor je voorbeeld, man. Dit is zwak voorbeeld. Dit is zwak Dan voorbeeld. kak je hem. Oh, hij praat met iemand. Pijt me nooit. Zo, je expect er iemand te downvoelen. Zo, ik wat in elk geval iemand ze afkomt. Nou, wait. Poetry mouse aan je. Precies. Of ja, kan. Verlozen. Maar toch zo awesome. Ja, misschien is het maar niet verlozen. Super verlozen. Maar toch zo awesome.
Miskien is 'n man maar net verlos. Ik zie allemaal net de image van wie allemaal is. Want ik worry niet te worry is wat mijn eigen is. Sticks and stones is ik ook van perfectionist. So ik smile even als ik er niet beter is. Hoe kan ons praten als mijn verloos aan topic is? Ik zit peace in die story moet te vullen is. Als net vrij als haar beter in die struggle is. Ik het wijs waar die trick super basic is. Maar de school daar op jammer als ik min in zit. Soms te min voor mijn braaf wat met alles zit. Soms te veel voor mijn braaf wat voor alles but. Want ik zeker nog maar zij is wat het never is. Ik wil verlozen maar zo mee ik zoek me net. This is my life in the school, die goed kom met het. Ik wil verlozen maar zo mee ik zoek me net. This is my life in the school, die goed Kijk, weet je wat me bro? Die nummer is amper, die was er, is amper zo als die man die album al geluisterd heeft. Nou net. Die. Hij hoorde zijn voice. Nee, die was helemaal nog niet studie geweest. Oh, ik wil nog net zeggen. Hij is dat. Hij is dat. Ik wil nog net Maar zeggen. die nummer Ik wil van nog die net trouw zeggen. nou, hè, is stil man. Jouw piece één, ik het gaat eruit zien. Like die mentalities en whatever zien. Oh, ja. De broer had ze hier begonnen. Hier kom. Ja. Voel zulke. Als ik zo kijk, lijkt me eens allemaal was gemist in hoe kijk. Het lijkt me niemand net te maken in de words, mijn bro. Zij op je bio, weet je wat nou nog een bio was? En toen, de words bio was weer niks. Maar hij weet niks wat hij doet niet. Zie je man, en dat is ook oké. Toen zeg ik, yo, mijn bro, zij weet precies wat zij moet doen. Maar nee, als je zo nee, maar dat is like, die man was ook daar gemasseerd oké. Nou, al mijn legends en al mijn stars en al mijn goed, even zoals ze met zijn out of character. Zeg ik, ja, die man is ook daar gemasseerd oké, hoe ik die man aan zo. Zien ze, maar alright, zolang je het zelf terug gaat krijgen. En toen kom ik, oké, nee, de meaning van life is zeker om je purpose te krijgen. En de gift van life is om het weg te geven. Zien ze, toen kom ik, oh, like, zij leren het die om het aan te passen. En dat is ook wijs ik aan verlozen, like, dat lijkt alsof ze relay niet voor en toe gaan neigen, maar toen dat van het. Zien ze, en de aflos is het moest. Ja. Ik geef je Paas beton. Zie je maar, en toevallig. Maar ja, dat bij mij geval, zie je maar. En het voelde alsof was verhouding, na ik voor jou aanleidingen gegeven, like het moet, like het red van mij gekomen dat. Zie je maar, like mij zijn, helemaal gedepend op mij. En dat is ook om zien ze je legends, zie je man, of jouw heroes, als like, nou die is man een mate man. Zie je man, en hij is alright. Zie je man, dat is old baby. Zie je man, like moest allemaal zo net gemasseerd kijken, is allemaal maar in de system. Hij is ook maar. Hij is ook maar, zie je, dat is waar. Right. Away, so deze vieren namen we weer die mass education. Mijn school se lezen, kon net zo wel geweest het. Oh, ze gaan komen, oh, ze is dom. Alles. Ik ga hij gewoon lezen. Ik heb de naam begonnen lezen. Luister ik het. No way. Zit ik af. Die was actually, ik had actually bij Leeds. Sarah die Jones. Die was een nummer die was een pakket per allemaal en zei, nou, weet je, nou kijk je die mannen zoeken maar zeer oké. Ze bestaan. Allemaal is gebaseerd oké. Nou die mannen. Kom zo dom. Away. Nou, hij man heeft gezegd, hij was bij spoeg in plek, maar hij is nog ja, maar als ze redden iets, hij is maar net slim, hij maar net een ander type intelligentie. Like als hij wil mij, nou ik is bij je zwaar met mijn hand in oorcoördinatie. Zie je maar. Ik vang mas. Hij man vang je mas. Ik heb je tilter, hij man naar boven me iets, ik kan fokker boven me. Zien ze? Like ik is dom voor ons allen. Zie je maar, als allen mijn wereld komt, dan is dat ook maar. Alles allemaal niet zo kundig. Zien ze? Maar omdat die het school gemaakt, like of school gemaakt, alsof die mainstream was, alsof dat enigste way is om te gaan. Yes. Maar dat is ook zeker, alles zou beter gevraagd en sport en oh ja, ik kom bij anderen. Anyway, maar die is moment te zeggen, maar dan like nee, als je dan komt en als dom, alles wat ze leer, Vergiet dat weer. dadelijk. Nou dadelijk begint het. Net al. Het is leer, vergiet ons weer. Nee, sorry, maar hij Maar nou, wij zo primary, was mas education, zij is beeldschool. En mijn opinion verdient ze te veel kroon. Omdat ze gaan doen was je bij minimum. Plus zij was haastig met die curriculum. Met dan nog afwijs wat ik juist in mijn dagelijkse leven nodig krijg. Zij is streng gemerkt volgens in mijn mouw. Pauze heb ik.
Apo kasi kabigit ako. Oh yeah. Nagmasero kay din. Verdien zit te veel kroon. Want wat ze gaan doen was die bare minimum. Plus hij was haastig met die curriculum. Stop. Hij is wat. Hij was. Ik het gewoon wel. Ingat hij zo nog eens aan. Niet zo niet maar. Hij was 10 uur gezellig. O sama kan ba siya? Kuya. Bakit mas malaki ba yun? Hij. Balik ka lito die man als je het zo is. Hij was daar 4 jaar onderwijs. Dat corrigeer school van een curriculum af. Van alles is. Als hij niet van bos hier in Ah, like mo sama lo sa mo siya. Oh yeah. Hij is. Dit is haastig bro. Kuya. Dit is dier lang. Like mo tay kaya natin like mo sa laser man it af. Oh yeah, want hij is gewoon gaan dan ik Jorio nog wees zo skak zo lang mo. Ah, oh kaya lang. Maar tay dit man mo, tay dit man. Bit the fuck is in zo. Ik ga nog op die man kofal. Ik kofal nog op die man. Okay. Oh, zo gewoon dan. Ay man. Weet je wat komt? Ik ken die goed dus. Oh. Sorry man. Oh wait. Die is daar. Zo'n goed meisje wat nou komt. Alla kom maar. Alla gaat te lezen. Klaar. Dat is alle praktisch. Maar mijn naam is die. Kijk eens op die label. Bring yours aan. Chile was. En hoe kan we bij die fase? Chile was al. Chile was klaar bij die jelle. Dat heet lam. Zien ze? Zij komt. Geef wel ik een prego. Die klas. Die semi-klas kok je weer een prego. Maar ons is 30 in die klas. Ik controle voor ook. Al wat jij kunt doen is, je 4 klas. Als staf bro. Maar anyway, Prigo, hoe was jouw onderwijs geweest? Ik heb 2 jaar gehad. Oké. Iedereen heeft gehouden bij die boek. Ze werkt man. Like, hij wil zo betalen. Al vat ons er niet alles doen, hij wil nog steeds betalen. Exact. En dan is hij Ian, wat like, kan ik maar nou zeggen. Hij man is like, al leert ze niet, al vat zit en hij wil nog steeds betalen. Maar hij gaat nog steeds die werk paraat zien man. Hij vat die boek, zit in Ian kan, dan geef je street. Like, street smart. Street knowledge. Ja, dus ik kijk, High school. wat ik voor jou moet geven daar, als school weer zien man. Maar die wordt gaan niet baat als je klaar maakt. En ze gaan aan die lijf van, gaan die zo, ja. Dat ga je ook Ja, doen maar. Hij gaat nog niet altijd daar voor jou, dus ik kijk hier. Aan die voer gaan die school klaar maken. Hoi. Die papi wat zit, niks baat. Dan komt mijn man bij die schoolsubjes, schoolsubjes. Maar hij moet bij jou. Dus dit is het. Core versie. Ah, hoi bro. Die paragraaf met zijn woorden heet. Oh jee. Nou, mijn ding is nou, hij bro wat, hij man wat zoeken weer in de deel. Dat is altijd hij manier, die onder in die pad blijft in jouw blok. Weet je, hoe jij kan daar zijn, kijk eens aan, we gaan zo met broeder mensen. En dat ook zo. Maar over die boeken, hij man blijft weer hoe in die dorpen. En hij kende die struggle. Ik ken je die struggle, die zien ze. Maar wat kan hij van mij kon leren? Wat kan even jouw collega's zien? Hij van mij kon leren, hij kan niet van mij kon master krijgen. Van zij kent het niet. En hij is misschien niet zo in, hij komt ook in buiten. Exact. Hij komt in Weet je water wat veel de eerste, leren. hè? Weet je wat de eerste? Die zit daar, die chick. Waarom niet? En, hij maakt veel street giet. Zij zegt altijd, nee man, deze zit er eens daar, ons kan niet zo ver. Het gaat niet Kom maar. Zien ze. En zo noemen we Zo bro. noemen. Kan je staan nog aan mij bro? Wees wat ik juist in mijn dagelijkse leven nodig krijg. Zij streng gemerkt volgens die memo. Van mij laat voelen ik ga niet in die lieve win. Ik schiet voor de sterren cause I emo. Mijn toos is dat ik was misguided. En iemand wat die lamp voor die pad moest geleiden. Ik voel entitled, dit is een gevoel van enlightenment. Kom ik explain wat ik try thuis breng. Dan kijk ik het niet te liggen, dan kan zoetkennis in de huisen. Toen ik kom hier door, zij stout, zij doen maar net zo goed aan die geheimen. Voel me hele leven lang was alleen. Alleen zakken die staan niet, en de voorzakken die buigen. Zodat ze uit zo lang voor jouw carrière. Like van langs in de rest een middel, en voor op en af en tussen. Deze kid. Sinds nou, die zei, aan pas is hij van, wat ik wijs naar aan en een verloos hem, wat ik wijs van. Radel met dus, hoe kan opzet zijn trek maar zo zo. Zij, Cinnamon, zij weer, hoe zeg we het is hij. Jong? Het zegt zij opzet zijn trek. Jong? En dan zei ze mij, zo. Oh, hé. Waarom? Waarom?
ik zei maar net dat zo. Ik weet Nee, man, niet nee. hoe het gaat. Ja, nee, als hij zo rond elke Toen kunnen ze niet huisen. Toen ik kom video, zij stoot. Zij doen me niet te goed. Maar mij laat voelen, ik ga niet in die lieve win. Oh, ik schiet voor de sterren, kon zij eenmaal. Mijn toos is dat ik was misguided. En iemand wat te lang voor die pad moest geleiden. Ik voel entitled, dit is een gevoel van enlightenment. Kom ik explain wat ik try thuis breng. Like ik heb er niet liggen, dan kan zoek kunnen ze niet huisen. Toen ik kom video, zij stoot. Zij doen me niet te goed in die geheimen. Voel me hele leven lang pas alleen. Alleen zakken niet staan niet. En de voorzakken niet buigen. Zodat ze uit zo lang voor jouw carrière. Like van langs in de rechts en middel. En we open af en tussen. Deze kennis en deze wisdom, my bro listen. Ik voel de school was een prison. Even ons uniform is hetzelfde. In de klaskamer is hetzelfde. Mijn school is een lezen. Kon net zo wel gewezen. Anyway, kijk je nou, nou, die is één kind, of niet is dat één kind niet, die is dat één bro. Zie je nou, analyse is die, zeg deze, ze krijgen introverts en extroverts. Nou, ik is extrovert, zeg ik, zie je maar, but selectively. But, nou kom ik die andere persoon. Zie je maar, wat een introvert is, want zij is altijd in huis. En dan kom ik tegen, joh, mijn bro, hoe wil je nou een karakter? Zie je man, en ik heb gedacht dat zoetkinders in de huis zijn. Zie je man, maar hoe wil zij die goed dit? Ik is buiten. Ik weet dit niet. Like, toen kwam ik tegen, zij stout. Zij doen maar niet heel goed in haar huis man. Ze doen maar hier weer, ziet zij. Maar hij is aan één lijn. Maar ga weer aan. Toen ik kom video, zij stoot. Zij doen me niet te goed in die geheimen. Voel me hele leven lang pas alleen. Alleen zakken niet staan niet. En de voorzakken niet buigen. Zodat ze uit zo lang voor jouw carrière. Like van langs in de rechts en middel. En we open af en tussen. Deze kennis en deze was. Even om niet ver te gaan. Hij laat alles op een briek man. Zie je man. Maar onthoud je wat ik gezegd heb. De woord wat ik gezegd heb van. I think the segregation would have done us better. Als je noodwendig is man. Van dat is altijd een grijspoot in man. Dat is altijd een nummer geweest. Tussen. Dat is altijd tussen wat en zo wat een kleerling. En zij krijgen langs en rechts. Dan krijg je zomaar 70. Zij krijgen diepen en hypen en dat. Zien ze. Like toen kom ik zie je man. Dus like. Zij van mij en even. Dus om van mij te wijzen. Want ik was op school, ik was in de raad. En nou ging ik die formule, ik kan nog steeds weer dezelfde antwoord uit. Maar zij merkt met mijn familie. Maar van mij wijst ook uit, zij zei niet wat zij zei is recht. Ja. En al kom ik aan elkaar uit wat zij uitkomt. Als die, je staat meer controle man. Ik is kak. Van, nou is het verkeerd. Ja, nou is het controle, zien ze. Zo, zij wil man, zij controle uitkomen. Zo, die is de master ook zijn dan. Zien ze? Want hij wil ik wil hij komt zo niet. Al kom ik elke keer uit. En met mijn familie. Als maar net jou en mijn stem ook één niet. Jonas Kwaier is mijn nummer. Maar het mag niet. Mag je voor onze Antwoord! Mijn bro listen. Ik voel de school was een prison. Even ons uniform is hetzelfde. In die klaskamer is hetzelfde. Mijn school is een lezen. Kon net zo wel gewezen. High school wat nog. Of zoals het genoemd rock bottom. Was dat kan het. Mijn eerste naam was Mr. Walla. Ik heb een brief daar dat in de honger mag. En ik ben bij je goed geleerd. En ik ben bij je goed geleerd. Hij heeft me gevraagd om komen om te leren. Of gewoon om te slagen. We zijn bezig om kennis te bekomen. Of bloed om de paas. Als er niet hier is om te voren op de volgende graad. Dan kan je maar mijn klas verlaten. En uit mijn wisdom gaan toetsen. Me hoor je liever te vragen. Ik weet die matie, maar dat is wel goed wat ik kennis van draag. En nou een easy vandaag maak van morgen zo aan. Wie te makkelijker nou maak van later tap. Wie te zachter hier maak je future hard. Cause ik take aan elkaar samen stemmen hoe zo aan life was. Kom ik vraag voor achting als je zien ik hoor guidance. Kom ik vraag voor hulp als je zien ik niet assistance. Als staf me altijd uit de reach en ik voel die distance. Zet me er waar. Maar die manier man. Die man wijst me klom goed moes man. Als maar net als gewijs op het Ik weet die matie, maar dat is wel goed wat ik kennis van draag. En nou een easy vandaag maak van morgen zo aan. Wie te makkelijker nou maak van later tap. Wie te zachter hier maak je future hard. Cause ik take aan elkaar samen stemmen hoe zo aan life was. Kom ik vraag voor achting als je zien ik hoor guidance. Kom ik vraag voor hulp als je zien ik niet assistance. Als staf me altijd uit de reach en ik voel die distance. Let op stil boys. So this. Maar waar baas, maar niet te erg weet je. We gaan uit maar, dat is veel. Ja, wie doet het?
Is 'n pa, B. Is 'n pa, baas. Pa, baas. Ja, steer deur jong. Ja, kyk hier, draai dit beat net 'n bietjie af want ek vir jou lyrics nog te maak. Maar ja. Ja, is oké. Gaan terug. Hij is mega, nee. Van die Die designs. Die cover art met weer gesponsord, ja. Sarah Bomb Designs one time. Ja. As MZ, dies maar net nog een rapdom. En de raps komt is een random. Dies is sequel, is nog eens heel en klaar. Ja, is rapdom, stu wist ik alweer mee bra. Ik ben voet neergezet in de traffic op 3 to 1. Ik breng een 4, zet me gewonnen. Wat rappel, wat fok 5. Ik maak een 6 voet 6. Wordt het geflankt, is lucky no massieve. Ik zie alweer nog die bra hoed. Ach, mijn jaar, die lijn hier, geen kat is klaar, frek. Zwart, bra, blaze, kop, baard, bek. Hij zei, ik ben vallen. Neem maar in een was van basic. Alle vrouwen, hoe kom ik in mijn motie, mensen in mijn zoon zien. Mijn broer, hij is kiezen. Na het rogen. Moenie. Kijk je boys. Weet je wat mijn eerste was, nee? Iemand doen hij 1, 2, 3, wat is het? Ja. Oh, nee, Hij is hij progressive. Maar eerst de rapdom was het dus. Ik is AB, de vida de Valle is. En toen was het dus. Ik was op CP. Wat was hij? Maar hij was like something like that. Maar dat is ook progressive. Maar hij is wel eens, hij is... Wait, definitief. Helemaal niet stil. Ik kan jullie nog goed. Steer deur jong. Ja, kyk hier, draai dit beat net 'n bietjie af want ek vir jou lyrics nog te maak. Maar ja. As MZ, dies maar net nog een rapdom. En de raps komt is een random. Dies is sequel, is nog eens heel en klaar. Ja, is rapdom, stu wist ik alweer mee bra. Ik ben voet neergezet in de traffic op 3 to 1. Ik breng een 4, zet me gewonnen. Wat rappel, wat fok 5. Ik maak een 6 voet 6. Wordt het geflankt, is lucky no massieve. Ik zie alweer nog die bra hoed. Ach, mijn jaar, die lijn hier, geen kat is klaar, frek. Zwart, bra, blaze, kop, baard, bek. Hij zei, ik ben vallen. Neem maar in een was van basic. Alle vrouwen, hoe kom ik in mijn motie, mensen in mijn zoon zien. En broer, hij is mee kiezen. Na het rogen stap, dat is aan pas ik met zelf fietsen. Ik ben geen roep terug, ik was 5 bij de eier. Ik zie de rasta, I'm backfire. Ik was boord, bro, hij is met luiters. Hij je mensen willen waak, de back nou was. Als ik kan hebben, ik wijs waar ik cross routers. Pad die pad, men gaat travel. En neem hoog, mijn bro is even als ik veel als in een once op een level. Is de recht aan mensen wat zeker niet compete. Als ik kan ze lang je objective, nooit is er voor mij te beat. Maar als hij ook kan ja, komen bieden van wat hem in dezelfde wist. Dan kan ze doen voor mijn enemies. Maar die rap dan stuk, doen die van die fandom, bro. Van die loyals, away van die faithful crew. Liefde, hij laat me special voel. Die support, hij laat me pleasantful. Excellence is a legend. Die music shit is a gift. En ik wil helemaal mijn presence voel. En wij broer, wat heel die was die alles. Is al dood er oké, wat voor die man. Is al back to back, zo cancel voor die man. Is al face to face, beef, set up voor die man. Je wil Januari tot December, je wil de hele kalender. En wij lijken wat een speel, rap en vertellen dat je ekkers. Zij was van mijn educators en dan danken dat ik hier van die basis. Cause hij is een reach mode, ons ready, je hebt het iets. Die man een blauw, ik zie op komen. En wij grauw, doe het even normaal zien. Doe het voor mij, hoe naïef. Als sounds, ik moet het nog once voor die spannen. Rap them stoot, doe dat rira. Hij was maar niet zo. Oh, wait, bro. Ik wou dat speel bij zo. Oh, wait. Stukje, man. Ik tak nog aan. Oh ja, oh, ze programma tak. Hier is een taglijn, bro. Yo, wat je... Alles, bro. Alles. Ja, dat is zo baas. Alles, bro. Alles, bro. Let's go, boss, kanda. Die is boss, kanda. Nee, maar die man. Only the educated are free. Het glad een problem met learning institutions niet. But self-education, I believe, is the only education there is. Zet me op mijn bio was history, want ik voel nog een scare mystery. Ik zoek maar niet bij luister hier, mijn NQF level is mijn fee. Wat mij laat dank wat een metric aan mijn meet. And even though ik breng heat, als ik net een bachelor tot een certain degree. Eens ik is gaat er wanneer ik game, en wat ik ooit doen is net weken, ze me zijn. So I guess ik weet dat Chelsea is. Ik de rest kom uitgewerkt terwijl ik op een kielke is. Is laat een nice op met, dus ik line tech, dus ik bab en nice op met. Paren mijn ways was gewoon met dit. Met die ik kon met beat, het was kunnen met meer effort. Maar was niet friendly compete, so if that. Education was nog altijd de work voor die common man. Die application van die mass education is mijn probleem man. Die graduates commenteert ze er inrichtings dan. Praat alle met alle peers, ze bloed dommers man. Gebruik zaken als ze woord dat verstaan.
weet niks wat aan gaan. Wat ik vang zit geweken, in de stroot, in de flex, in de flows, in de bediener, man is rood. Mas independent boss, boos was interdependent boss. Maar translate dat ik wel iemand aan één way van ander gaan nodig krijg. Dan zo kom ik humble blij. Ik is Mr. Jones en voel je mijn subject maak. Want je beseft dat I actually give a fuck. Die is boos kunnen, voel je de balls kunnen. Shhh. It takes a while to raise a child, at the same time grows up inside of that, but it's wild. So you can't build a kingdom with someone that still craves attention from the bullets. Ik is more zones van die fucking bullies. In the feit dat ik kan exist, zijn mijn mensen parabolits. Die eerste proef aan die feit, die mensen laat zich ook study. Tot alle responsibilities krijgen, besef dat alle rare lieve je het kan maken. Ik zat zie, ik zelf een victim van die kaki. Ik zweer van die victim mentality. Same pain in mijn kjaki of reality. Als ik me win, celebrate alle reality. Jullie definition van succes fatty. Dat is belangrijk voor mij. Especially omdat niemand mij gaat helpen. Posa. Als ik klaar goed. Posa. Kijk jou wat zeggen, doe kan aan en wat ik sorry, ik heb de aan en wat ik hoor. Ik promote dus even die nummer. Die nummer zijn namens Kaba Cinema. Ik zeg ze maar hier aan die nummer. Pa goed. Je gaat net een paar loslines gaan. Nou, die één lijn is. Ik kom aan bij de party cinema. Die motie wijst mij, yo, Audi Jones, ik heb er weer een Lamborghini. Zie zij. Amper zo, away. Nee. Alle boos, Audi, er weer een Lamborghini cinema. Toen wijs ik van haar, ik heb een Flows in de Assi Ferrari. En toen zei zij like, ik is een simp. Nassan! Anyway, nou, ik doe maar. Wat is jouw nummer? Vast gedaan. Oké, let's go. Geef awareness. Awareness en dan ga verder, man. Flossum. Ik heb het eruit. Mas education. Let's go. Wat is jouw favorite? Wat is je favorite? Ik kan zeggen, nee, die naam is niet meer. Ik kan er feature en nummer. Nee. Dat is maar als je sister is. Die waren Dat is een vloesje, we gaan het zijn vlozen wat is het? Oké, Vlozen met je favorite. En ik heb het eruit. Oh ja. Die nummer is, die weet je wat was die nummer achter die lijn? Er is van een diepe delen. En daar gaan ze spelen. Het was zoals de wat groeit op nee en die ballet. En de mensen zeggen van, moet je aanklimmen, kom uit de straat, zo nee. En nou loopt hij de wat. En nou zei hij houdt niet van die mensen, van die klinkt dorp, zijn droom. Zie je? En die mensen, hij kan niet met die mensen, die dorpie. Maar it is a ballet to grow a child. And that same child grows up inside on that ballet is wild. So while to raise a child, the same child grows up inside on that, but it's wild. So you can't build a kingdom with someone that's still En dan zei hij nog, you can't build a kingdom with someone that still craves attention from the village. But the village is not what might me sin zij. The village. Dit is mijn mensen. Sin The zij. village might me a king. En als ik hem zeg, hens, ik zeg die achterna. attention from the village. Ik is more zones van die fucking village. Ik is maar zo'n van die fucking village. Maar zij doet mij ook zien, man. Zij kan niet van mij niet vatten zien, man. Of van mij alleen vatten. Like, zij krijgen mensen. Ik denk zij daar zeggen, kom je maar naar je wat zij wijs. Allemaal wel een hey bro, man. Niemand wil een koepie. Het is allemaal net een trial, bro. En niemand wil je. Zie je, man. Maar dat is like, hij. Allemaal zoek het steeds, bro, man. Niemand. Zie je, man. Hij was al. Als like, wait. Like, but ik zeg, ik is van de valley, zie je, man. En ik is trots, zie je, man. En alles zeg ik, I don't like my hometown. I love my hometown, but I hate the mindset of the people in it, cinema. But ik zeg, nee, weet je wat? Boos, zie je. Ga ze vat of niet? Zeg maar, ik is een koepel, cinema. Ik zeg een koepel. Cinema. Ga ze vat of niet? Cinema. Wat is er, cinema. Ja, ik wil een Samsung maken. Hoe niemand een battery power niet. Ik wil gaan ze naar Nokia toe. Yo. Amaat, man. Hij is hij.
Sien je man, ek sê ek is man hier. Gaan jy vat hom nie. Sien je man, so. That's it. Feit dat En hy ek sê kan boss, exist as my mense is privilege. Is En maar my is er 'n voorreg om te exist as 'n Ik mens. denk dat die mos leuk. subject man, want jy besef dat I actually give a fuck. Die is waarskynlik voor die Die balls. feit dat Mout Jones Listen 2 to keer this. in die album was toch hard. It takes a while to raise a child. The same child grows up inside on that but it's wild. So you can't Ja, mami. En dat we die tweede keer kom sê. Pardon? Okay, ek is nou bly maar my stil, yo. Yes? 100%. Ja, hoor. Hoe hy ook nie. Hij was banner. Dis 'n follow. still craves attention from the bullets. Ek is Mout Jones van die fucking bullies. En die feit dat ek kan exist as my mense is privilege. Eerste proef aan die feit die mense laat sê fuck study. Dat hulle responsibilities kry en besef dat hulle regtig 'n liewe jy kan maak. Dit sou gaan Kijk sê. zo is het. Dis die eerste rapie. Hy sê hy is nog net klaar met skool, boek kry, weer eerste paai, nooit. Study. Nooit. For wat? Ek glad nie 'n probleem met learning institutions nie. But self-education I believe is the only education there is. Sit my op my bio wat is history. Want ek voel nog 'n skemmery. Ek dink maar net wat luister nie. My NQF level is my fee. Wat met dat ding met wat 'n metric hulle my meet. Want even though ek bring heat. As ek net 'n bachelor tot 'n certain degree. En ek is gatter van die game. En wat ek ooit doen is net werk as rou my sein. Ja, nooit So I maar guess kom. ek kan why dat Chelsea is. En de rest Hij van is met zin in waarheid. Hij wat ik ben is net weer. Net weer jumpy. Net weer. Klaar met die rest. only the educated are free. Ek glad nie 'n probleem met learning institutions nie. But self-education I believe is the only education there is. Sit my op my bio wat is history. Want ek voel nog 'n skemmery. Ek dink maar net wat luister hier. My NQF level is my fee. Wat met dat ding met wat 'n metric hulle my meet. Want even though ek bring heat. As ek net 'n bachelor tot 'n certain degree. En ek is gatter van die game. En wat ek ooit doen is net werk as rou my sein. So I guess ek kan why dat Chelsea is. Ek die rest van my uitgewerk terwyl ek op die kiakie is. Is not a nice simple math. As ek die line tek, use ek die bop en nice simple math. Part my ways is gewoon my method. If you teach, ik kon mijn beat, het was kunnen met meer effort. Maar nooit in friendly compete, so if that. Education was nog altijd de hoop voor die common man. Die application van die mass education is mijn probleem man. Die graduates komen tertiaire inrichtings dan. Praat alle met alle peers, op dat domme man. Gebruik zaken als ze was dat verstaan. Ik weet niks waar dan gaan. Wat ik vang, zit geweken, ze stroot, en ze flex, en ze floss, en ze bedienen man, ze rood. Mas independent boss. Oos lief was interdependent boss. Maar translate dat ze wel iemand in één way van ander gaan nodig krijgen. Dan ze kom ik humble blij. Ik is Mr. Jones, voor je best subject. Die is waarschijnlijk voor de balskunde. Oh wait, nee, but I want to helemaal binnen deze mass education en alles wat verkeerd is recht. En als ik zeg, humble blij, dan klinkt het redelijk humble. Zeg, ik moet ze humble blij. Dat is gewoon geen... Dan was ik, hoe moet dit plannen gaan? What is going on? Sorry, but... It's really like that. It takes a while to raise a child. The same child grows up inside on that but it's wild. And so you can't build a kingdom with someone that still craves attention from the bullets. Ik is Mout Jones van die fucking bullies. En die feit dat ik kan exist as my mense is privilege. Eerste proef aan die feit die mense laat sê fuck study. Dat hulle responsibilities kry en besef dat hulle regtig 'n liewe jy kan maak. Exactly. Ik self 'n victim van die kakkie. Ik zweeg van 'n victim mentality. Same pain in my kakkie of reality. As ik my wens celebrate reality. Hulle definisie. Hij is super belangrijk. Wow. Ik was een victim van hij, maar ik heb weer van hij victim mentality. Oh wait. Hij gaat niet veel werken. Oh wait. Nou zeg ik me naar Kiali. Ik weet ha. Ik denk ik weet ha. Als aanpassing. Ik was zelf een victim van die kaki. Ik zweer van een victim mentality. Same pain in mijn kialki. Ja. Of reality. Of reality. Als ik hem mijn wens Ik celebrate. dacht er weer af. Allo reality. Hele definitie van succes voor die. Over jou zeg Als dat ja. belangrijk voor mij, especially omdat niemand mij geholpen heeft. Ja. Zit ze. Ja. Speel gewoon.
It takes a village to raise a child. At the same time, grows up inside on that village is wild. They say you can't have a kingdom with someone that still craves the things from the village. Ik is mode zones van die fucking village. In the feit dat ik kan exist, is er met mensen op privilege. Eerst de proef aan die pace, die mensen laat say fuck study. Tot alle responsibilities krijgen, besef dat alle erge lieven je het kan maken. Exactly, ik zelf een victim van die kaki. Ik zweer van een victim mentality. Same pain in mijn kiaki of reality. Als ik me win, celebrate die reality. Jelle definition, aan succes fatty. Dat is belangrijk voor mij, especially omdat niemand mij gaat jou potty. Ik gewoon zijn rente potty. Voor die paar mensen mee komen. En zo'n hulle, als ik zeker steeds ownen. Maar daar zijn aan nummer, wat mij laat wonen. Hoe kan ons verschillende intelligenties in diezelfde school tonen. En dan verwacht van alle om te voeren. Als ik kom ook met mensen die school gaat droppen. Van een learning disorders. Alles op bieden wat doen met een artistic sport of een technische school. Want ze is die talent, maar dat is lekker resources. Ons werk met die man, die is weer met oosters. Maar wie als ik om te praten, ik was de een liefjes. Kijk, die nummer was, ik weet het, racistisch. Misschien dat ik zeg, misschien dat learning disorders. En dat is tough. Exactly. Zien ze? Dat is exactly wat ik zeg. Dat is niet een learning disorder. Hij is precies wat ik Zien zie, ze? bro. Ik kan dat wist, bro. Ik zie zelf een victim van die kagi. Ik heb zijn pijn in mijn kialki. Of reality. Zie je me? Ja, als het jouw definitie van succes vat. Maar als het belangrijk voor mij, especially omdat niemand mij geholpen heeft. Van, ik geloof erin dat het voor die paar mensen in mijn corona. Zie je man? Van zo'n hulle was ik zeker nog steeds onder. It's really like that. Nee, ik ga geholpen die. Ik denk dat je dat sport die ook in. Ja bro, serendipity. Serendipity is wanneer iets aanpast per ongeluk gebeurt, maar dat is meant to be man. Het aanpast je destiny. Zien ze? Like ik kom niet. Yo, die man vraagt voor mij een rand bij de winkel en daar kom ik, die is zelf bro. En als ik een rand voor hem geef, dan is het morgen gewaarborgd. Van zo'n ik een rand voor hem geef, word ik erop en zo. En hij is er in de party. Het is like good luck of destiny, zie je man. En highway, like die alles wat gebeurt is like gebeurt met een purpose. Als niks ongelukkig. Kakama. Zie je man. Kakama. Alles gebeurt met een purpose. Kakama. En hij is er in de party. But like in a good way, soms it's like an awareness. Responsibilities krijgen, besef dat alle exactly, ik zie een victim van die kaki. Ik zweer van een victim mentality. Die man gooi je lijn aan. Die man gooi je fucking lijn. Man gooi je lijn. Allemaal dat hoe kan hij lijn. It takes a village to raise a child. And next line. Grows up inside on that village is wild. Do So it. you can't build a kingdom with someone that still Maar die craves the next things line. from the village. Ik is mode zones van die fucking village. In the feit dat ik kan exist, is er met mensen op privilege. Eerst de proef aan die pace, die mensen laat say fuck study. Tot alle responsibilities krijgen, besef dat alle erge lieven je het kan maken. Exactly, ik zelf een victim van die kaki. Ik zweer van een victim mentality. Same pain in mijn kiaki of reality. Als ik me win, celebrate die reality. Jelle definition van succes fatty. Dat is belangrijk voor mij, especially omdat niemand mij gaat jou potty. Ik geloof in zijn rente potty. Voor die paar mensen mee komen. En zo'n hulle, als ik zeker steeds ownen. Maar daar zijn aan de nummer, wat mij laat wonen. Hoe kan ons verschillende intelligenties in diezelfde school tonen. En dan verwacht van hulle om te voeren. Als ik kom ook met mensen die school gaat droppen. Van een learning disorders. Alles op bieden gaat doen met een artistic sport of een technische school. Want ze is die talent, maar dat is lekker resources. Ons werk met Een personal vraag van was hij, een personal line wat die man al gegeven van. Is de wielen of zo. Het was We man in de once, één keer waar we was zien, ik denk maar. het balance is in ze. Het was een personal maar. Ik heb een zeer kijkje met me nou. Die was zo. Ik kom met, nee man. Die man is dope me bro, die man is staf zien ze. Maar dan is hij een curriculum over zekere metric wat de mensen meten. En zij zeggen alles dope volgens die metric. En als hulle niet dope is volgens die metric, is hulle wack. Zien ze. Maar ik zeg nou, die metric is recht, zien ze. En dat is ook wat ik zeg daarvan, precies,
ons het learning of miskien het ons learning disorders en ons werk met die min. Sien man, of ons het die talent, wat is lekker resources, ons werk met die min en dis via wie ons is. En hy sê is hulle alleen nie. Hy was soos 'n klomp goed wat ek gesien het, like ek het gesien, like soos die skool as al ding wat hy kom in die nominators. Ek sien soos dope artists, ek sien soos dope sport manne, ek sien soos dope manne wat in alle staf is, sien sy. En al ding wat hulle lek as like letterkunde, sien sy. En ek voel soos my bro, weet dan gesê dis die matriek waar ons moet gaan. Maak ook die matriek artist, kyk ons of wie kodeer. Maak ook die matriek oor fucking kunst, kyk ons of wie kodeer. Maak ook die matriek oor sport, kyk ons of wie kodeer. Sien sy, maar julle fucking choice, die school type, sien jy man, kak. En die akademische kak, wat ek eers oor fucking 2 dagen onthou nie, sien jy man. Dan maak julle die mainstream. Maar zou je nou zo van die system, like, in een way van die school system, sien jy man? Oh ja. Kan ek like sy sê eindelijk nou, sommige die man, sy sê nou vir hom, kyk in die taak gaan het so wees, maar die som moet so uitwerk, sien man. Nou kry hy sy eie manier om die som uit te werk, maar hy kom by dieselfde antwoord uit wat die onderwyser uitkom. Sê sy eindelijk, hulle gaat vir hom sê, maar sy is reg, maar dit is verkeerd. Ja, Maar jy moet toch eie manier gebruik. Ja, kyk, hulle gaan vir jou 1 punt gee. Sy doen het nie volgens die boek. Ja, hulle gaan vir 1 punt gee vir jou antwoord en 0 punte vir jou formule. Dis hoe my dames en families hulle gee vir hom te leer. Sien sy? So, Which maar ultimately means en as control. almal sy Ja. formule sin loop. En Ja. hoe hy by die antwoord uitkom maak sin is mooi. As like soos hy by jou antwoord uitkom. Exactly. Maar hy is nog steeds verkeerd. Exactly. Sy antwoord is reg. 1 punt vir die antwoord. Maar 0 punte vir die formule en die formule tegen 5. Hy sê by. maar sy formule maak sin. Sy formule maak sin. Maar hy het dit gedoen soos hy Soos hulle wil hê nie. soos die student se boek. Ja. Hy moet dit doen. En as dit so doen, dan weet jy iets wat ons nie wil hê dat moet weet. Okay. Ons gaan nou verder gaan met die verse nou en dan gaan ek jou verduidelik. Kyk maar as almal gaan ons nou nie dieselfde so in die loop. Natuurlijk nie. En maar ons gaan nou uitkom by dieselfde like Exactly. Hy gaan uitkom En jou dat is bouw. die mass education. Ja. ja. Die mass education was vir jou om te sê as jy die diep pad loop jy so verkeerd. But jou education en jou education alleen as jou journey en jou eindpunt en jou sukses. Nee, nou bestaan ek mooi wat sy bedoel. Oh wee. Ja, Sien man, maar dankie vir hy vraag. Was 'n super vraag. En ek sê nog wel by vraag. Maar dat hy vraag een sponsje zo. Man, dis weer by ons is, maar wie is ek om te praat? Ek was na hem lief vir school, maar al pauses en hy is nog aan tyd. Jara, hy was my favorite tyd. dit is. Ek gaan nou by hy. Hy was stupid though. Hy pauses. Hy was lief vir school, pauses bro. Hy is nog aan tyd. Jo, Ja. my favorite Highlight of the tyd. day. Ja, my favorite tyd. Ja, ek like het. Eindelijk. As dit jou. Hulle wil my toets, ek is 'n oepboek, ek sou liever wil bank, as om te sit in die bank. Jy heb 'n klas kyk weer face dat uit, as 'n window period. Oh, het is een oeboek. Hulle wil my toets, ek is 'n oepboek. Sien jy man. Ek sal Ek sal liever- liever ek sal wil liever bank as om te sit in die bank. Ja, ek heb periode kyk by die venster uit. As 'n window period. Hy staan. Hy is Hy al, waar ek geskryf bro. Oh, hey. Waarom ek te groot, klas hulle my as 'n idiot. Ek sê net dat hulle leer vir ons vir toets, ek is 'n oepboek, ek sou liever wil bank, as om te sit in die bank. Jy heb 'n klas kyk weer face dat uit, as 'n window period. Waarom ek te groot, klas hulle my as 'n idiot. Ek sê net dat hulle leer vir ons vullis, ek sê dat hulle leer vir ons vullis. Ek werk aan my syllabus, terwyl hulle werk deur die syllabus. Education begins at home as the principal. Ek sê nie hulle leer vir ons vullis. Ek sê hulle leer vir ons. Vullis. Alle week is vol is. Hulle leer vir, ek sê nie hulle leer vir ons like Tracy, like vullis nie. Ek sê hulle leer vir ons vullis. Goed om jou kop te vul. Away. Like wat vir jou om nie te question nie, om vir jou om nie verder te dink nie. Like hulle vul jou kop. Ek sê nie hulle leer. Ek kyk nie Hulle leer jou kak met vol is. away. Die goed wat hulle vir jou leer is reg. As hulle maak so hier As voor. reg. Ja. 100%. Maar dis nie die goed wat jy nodig kry nie. So hulle vul jou kop vir in geval jy goed vra en dan En dan het jy vol is kop in jou sien buik. jy. As jy kop gevul. Ah. Sien jy man. Ek sê nie hulle leer ons vol is. Ek sê hulle leer ons vol is.
Vullis. Terug, man. Denk met die man, die is weer bij ons. Wat doen we dat die man? Ja, zo wat. Hij doet toch wel serieus, man. En hij is nog aan tijd. Jara, dat is mijn favorite tijd. Als die man. Nou, kom eens tegen die ja. Owens, ik heb dat ik niet gaan niet maken. Laat me die gaan het maken. Wat zeg die jongen hier, bro? Ik weet wat jij Ik zeg een boek, ik zou liever wel bank. Als ik zet in de bank, ja, ik klas kijk weer veel dat uit. Als een window period, waarom ik dat groot, klassen ermee als een idiot. Ik zie niet dat alle levels vol is, ik zie dat alle levels vol is. Ik weet aan mijn syllables, ik ben alle week de syllabus. Education begins at home, I see principle. Even als ik in die toilet ga, dan greet er mijn jas op, I see principle. Dat is how No, Hij is mijn lijn. Yes, waf. Yes, waf. Hij is die principle. Hij is mijn lijn. Om te gaan, Hij is mijn lijn. terwijl alle week de syllabus in me. Hij moet ik curriculum. Fake ik en mijn syllables. Like, hoe kan ik die? Away. Alle week en hij week en die. Als jullie weer waf, yes, waf. Maar nou, education begins at home. Cinema. Hij is die principle. Hij is die beginsel. Nou, kost je yes, Als ik uit die toilet loop, hij zegt yes, woof! En hij is die principle. Hij is die principle. Hij is excellent. Dank je, dank je. Yes, waf. Yes, waf. Ik ga nooit weer een jong. Ik ga nooit weer een jong zijn. Yes, woof. Yes, waf. Van ik play. Yo man, die is belangrijk om wat ik zeg. Yo, die was een super lang season. Yes, waf. Alle toets, ik zeg een boek, ik zou liever wel bank. Als ik zet in de bank, ja, ik klas kijk weer veel dat uit. Ik kom. Waarom ik te groot, klassen ermee als een idiot. Ik zie niet dat alle levels vol is, ik zie dat alle levels vol is. Ik weet aan mijn syllables, ik ben alle week de syllabus. Education begins at home, I see principle. Even als ik in die toilet ga, dan greet er mijn jas op, I see principle. This is how education should be looking. Ik wil leven tekst. Even als ik in die toilet doe, dan ga ik yes, waf. Hij is die principle. Hij is Maar anyway, ik kan misschien net een klomp problemen steken, man. Zo nog oplossing niet. Zie je maar niet, is die oplossing. Hij is een principle, this is how education should be looking. Ik wil leven tekst, coding en cooking. Basic home repair, self-defense, survival skills, social etiquette, personal finance, public speaking. Eigenlijk client tracking. Ga met de stress management. En ik zeg al reden, gewoon stress management. Even is die. Nee. Ik wil leven tekst, coding en cooking. Basic home repair, self-defense, survival skills, social etiquette, personal finance, public speaking. Eigenlijk client tracking. Ga met de stress management. En ik zeg al reden, gewoon stress management. Zie je, like... Ik denk eerder dat je steeds is gezet. I get. Ja. Ik get het van mijn stukjes afgerept. Away. Met wiet. Ik get het away. Like this, like... Maybe, kan je het gewoon noemen? Allee, goed ook. Texas, coding, cooking, insurance, basic home repair, self-defense, survival skills, social etiquette, personal finance, public speaking, car maintenance and stress management. Zie je? Hij is goed wat ik wil. En nou weet ik die. Like, hij kan klaar intriguing. Like, ik is klaar. Yo, no, niet tegen mij. Als ik 5 hours Zet me hier in bij die school. Ja, bro. Oh, wait, dit En als like that. Ik wil leven tekst, coding en cooking. Basic home repair, self-defense, survival skills, social etiquette, personal finance and public speaking. Eigenlijk client tracking. Car maintenance en stress management. Hij is zo maar bezig met mijn favorites. Klaar dan hier. Net om te wijzen dat ik sukkel nou nog. En ik sukkel nou nog om mijn stress. Car maintenance en stress management. En ik zeg al reden om mijn stress te managen.